Haast 30 graden, maar bij Boetenzwimbad het Paradieske in Kolm binnen de banen leeg. En dat hier ze lever oorsjongen. We hebben een technische storing in onze technische ruimte. Dat komt eigenlijk omdat er een soort leiding die via het zwembad de circulatie regelt. Die is knapt. En dat kan in één keer gebeuren. En eigenlijk is het zo dat als we nu mensen toestaan om te zwemmen, zou het voor de eerste paar gasten misschien nog wel kunnen. Maar daarna gaat de kwaliteit van het water naar beneden. Ja, en dan mogen we eigenlijk volgens de wet niet meer open. Ja, we doen eigenlijk het plan weer om te zwemmen in het Paradieske. Maar toen kwamen we daar rond en het weer dicht. Ja, balen, want het is wel lekker warm en het is heet. Nou, en zwemmen dat wel goed, hè? Ja, vreselijk balen. Want we hebben natuurlijk een slechte periode gehad. Veel regen, koude temperatuur. En nu is het eindelijk weer een beetje dat we zeggen van de jas kan weer uit, het zwembad kan weer open. Mensen gaan veel zwemmen. Gisteren hadden we 220 bezoekers. En dan met zo'n dag dicht, dat is vreselijk. We zijn nu met de technische mannen bezig om het te maken. Dat kan even duren. En wanneer het precies klaar is, weten we niet. Maar we hopen het vanavond in ieder geval weer klaar te hebben. Wat gaan jullie nu doen? Denk gewoon in de vaart zwemmen of zo, of gewoon naar huis. Ik had liever gewoon wezen zwemmen.